Promovendus in de haatklasse Drachtster Boys wacht het na 3 duels nog altijd op de eerste punten. De ploeg van Fred de Boer zal er alles onderwaan om Joert de punten in eigen huis te houden. Ze spelen thuis tegen Berkem, de nummer 8, en die had 4 punten. Drachtster Boys wordt oerneemt en weer een mooie aanval over die rechterflank. Aziz Gayik, die kan die bal mooi voorkrijgen en een prachtige omhaal en een plaatsje van een doelpunt. En na een kwartier de verdiende voorsprong van Drachtster Boys. Maar oh wat weer dit in uit het boekje. Doelpunten meisjes ontnodig nog net zo volle, maar als ze er dan ook in gaan, dan binnen de plaatsjes. Peter Jansen-Klomp is de schutter. Hij zet Drachtster Boys na een kwartier spelen op een 1-0 voorsprong. 26 minuten spelen. De hoekskop voor Drachtster Boys. Komt Heeg achterin de mooie kopbal. En dan van dichtbij we die bal nog van de line hellen. En dit weer toch een hele grote mogelijkheid voor Drachtster Boys om die voorsprong uit te wrijven. Mooie stekpaas Berkem en dan het schot vlak voor de goaldel. En hier had Drachtster Boys alle geluk. En het schot op een lotte aan de orenkant van Drachtster Boys. Ja, er komt weer een beetje vuur in de wedstrijd, die het een beetje vast ziet. Maar het weer hier Jan Stoker, die het echt dicht bij een grotere voorsprong weer. En dan klinkt het alles verlossende laatste fluitsignaal. De eerste oerwinning van Drachtster Boys in de haatklasse is een feit. En dat alle keer terug die prachtige goal van Peter Jansen-Klomp in de eerste helte. Drachtster Boys wint met 1-0. Hier was jij er zo'n goal maken? Nee. Nee. Nou, vorig jaar zat dit ook wel aardig in. Toen was het van de zijkant was een volley 1 keer diagonaal in de kruising. Maar deze is toch een van de mooiste volgens mij. Ik was trots vooraf, ik ben nu nog trotser. Alleen ja, dit is even de hoofdklasse in een notendop. In één wedstrijd zie je hoe moeilijk het is om een goal te maken. Dus je moet een wereldgoal maken om te scoren. En je moet alles geven tot aan kramp aan toe om het te overleven.